De tweede nieuwe clip van deze week is afkomstig van Dolf de Vries. En die oude stroeken, dat wie in de 3 Degrees. Dolf had een soort met grote Amerikaanse artiesten spelen. Maar Dolf, wat hast u eigenlijk hier in Nederland hier? Ja, het was voor Sale 1995. Opening van de Villa Arena Amsterdam. Met Daniel Weijenberg, Louis van Dijk en ik achter de vleugel. Ik heb Fokker nog geprobeerd in de lucht te houden. En allerlei beroemde Nederlandse artiesten. Er is Daniel Smit, Humphrey Campbell, Justine Pamelay. En de Ajax Mars, die heb ik weer nieuw leven ingeblazen. Dus wordt altijd voor de wedstrijd geblazen. In wit voegt het dappere meertje hel. Ja, dat is wel iets om heel grutschap te wijzen. Maar Dolf, is er mij al die ondervinding echt nog iets wat net heel beheerst? Die vlooienmars, die ken ik nog steeds niet. Dus, geintje hoor, geintje.